Het was mijn vader Peter de Sutter die eigenlijk als eerste constateerde dat er geen professionele omkadering was voor een bedrijf in houten omheiningen en poorten. Op zich was er niet echt een grote vraag naar. Het is eigenlijk een markt die hij zelf gecreëerd heeft. Het was iets totaal nieuws. Doorheen de jaren zijn we dat natuurlijk meer gaan professionaliseren en heeft ons gebracht waar we vandaag staan na 40 jaar. Wat eigenlijk allemaal 40 jaar geleden begonnen is door mijn ouders. Toen lag de focus echt alleen op paardenomheiningen en poorten. Is ondertussen al veel verder geëvolueerd. In die zin dat we ook ons gamma nu hebben opgedeeld in 3 verschillende productgroepen. Dus enerzijds de paardenomheiningen, wat vandaag nog altijd het belangrijkste deel van de business is. We spitsen ons toe op het omheinen van zowel weides, maar ook voor grote paardensport-events bieden wij een oplossing. Dus veel grote events en grote sportstallen of topruiters die rekenen ook op onze deskundigheid voor het omheinen van hun al dan niet tijdelijke omheining. Want voor paardensport-events is dat vaak een tijdelijke omheining. We use the fencing for our paddocks, for our turnout fields and for our large fields for mares and foals. We hebben die grote afspanning voor onze weide, dus overal in hardhout. Sinds kort hebben we ons gamma ook verder uitgebreid met schuilstallen. En dat is toch iets dat we ook verder willen gaan uitbreiden in verschillende uitvoeringen, verschillende maatvoeringen. Les abris, ils s'intègrent vraiment très bien avec le reste des barrières. Ça fait vraiment un ensemble qui colle parfaitement bien. Een tweede luik zijn de tuinomheiningen, dus alles in en rond tuinen. En een derde luik is meer draadgaasomheiningen en dat is dan meer voor kleine dieren, kippen, schapen. Dus de meer landelijke draadgaasomheiningen. In het kader van onze verdere groeiplannen en om onze klanten nog beter van dienst te kunnen zijn, zijn we intussen nog 2 nieuwe filialen gaan openen. Naast ons hoofdkantoor in Kampenhout hebben we nu ook een bijfiliaal in Zulte en in Herentals. Van daaruit gaan we ook onze plaatsingsploegen uitsturen en kunnen we ook onze klanten nog sneller van dienst zijn, nog korter op de bal spelen. Dat zien we toch als een noodzaak de dag van vandaag. Als bedrijf staan we in eerste instantie vooral voor veiligheid, kwaliteit, maar ook duurzame relaties. Duurzame relaties met onze klanten, met onze medewerkers, maar ook anderzijds ook duurzaam door de materialen die we afleveren. Het grote deel van ons gamma dat we aanbieden wordt hier gemaakt met onze eigen computergestuurde machines, dus CNC-machines. Die werken tot op 0,1 mm nauwkeurig. Daar hechten we toch wel veel belang aan dat alles gemaakt wordt volgens de norm die we nastreven. We zijn als bedrijf zowel FSC als PEFC gecertificeerd. Von der Schönheit ist der Sutter natürlich einmalig. Es sieht schon super aus. Und von der Qualität ist es sehr, sehr einfach, weil es geht nie was kaputt. La qualité des matériaux est extraordinaire. Maintenant, tout est installé depuis plus de 6 ans ici et ça ne bouge pas, c'est impeccable. We hebben onze afspanningen van enkele weiden al 4 of 5 keer verplaatst. Dat is nog geen 10% afgebroken als je die verplaatst 5 keer. Dus dat is ongelooflijk. On a déjà eu un cheval qui est passé à travers une barrière et qui n'a pas eu même la moindre égratignure. Donc je suis vraiment très contente de la qualité du bois. Ici on a des barrières depuis presque 6 ans. Ça ne bouge pas, ça reste en place. Du bon produit.
Vandaag is het ook belangrijk om ook afval te recupereren. Vandaar dat we eigenlijk al onze de afvalstoffen die we hier hebben, dus van het verzagen en dergelijke meer, wordt allemaal hergebruikt om energie te maken, om ook onze bedrijfsgebouwen te verwarmen. De stok is toch wel een van onze grootste sterktes. Van hieruit verdelen we al onze omheiningen en poorten en toeboren. We hebben hier een 8000 vierkante meter overdekte stockage. In een wereld van vandaag is het toch wel belangrijk om snel te kunnen leveren en snel te kunnen anticiperen op de vragen die we krijgen. We willen de referentie zijn voor het ontwikkelen en produceren van omheiningen en poorten. En uiteraard de toebehoren. Maar bovenal ook die omheiningen en poorten die een meerwaarde zijn voor de eigendom van de klant. En dat willen we toch echt wel benadrukken, dat we die meerwaarde willen creëren voor de eigendom van de klant. Dan hebben we een heel mooie omheining hier rondom ons graspist. Een lage omheining die iets meer naturel is. En ik ben er heel tevreden van, want ik kan er nog een paar stukken bij zetten. Want ik vind het mooi om een springpiste af te baken. Voor de plaatsing van de omheiningen hebben we eigen machines ontwikkeld. Palentrilmachines die de palen eigenlijk in de grond trillen. Dit garandeert stevigheid en kwaliteit en duurzaamheid. Iets dat we toch wel hoog in het vaandel dragen. Door onze eigen ontwikkelde lasergestuurde palentrilmachines kunnen we onze klanten garanderen dat we het project binnen de vooropgestelde termijn kunnen klaarkrijgen. Dat is toch wel belangrijk dat we die afspraak kunnen nakomen. Klanten kiezen echt voor ons, voor onze know-how en de jarenlange ervaring in onze plaatsers. Les équipes de placement sont aussi super sympas et très fiables. Quand ils disent qu'un chantier dure 3 jours, ça dure 3 jours, ça ne dure pas 4, 5, 6, 7, donc ça c'est formidable. Everything went very quick, organized, it came in a few days and from start to finish it was done. Les équipes qui viennent placer le matériel sur place sont vraiment au top, à l'écoute. J'ai vraiment rien de négatif à dire dessus. Ook de service na verkoop is toch heel belangrijk. We zijn er de afgelopen 40 jaar geweest, dat we de komende 40 jaar ook nog zullen zijn, om hun te blijven van dienst te zijn met hun omheiningen of de nodige herstellingen. As you know, with horses, fences break. There's always a truck in the area or not too far away that can come and quickly fix something. Si on les appelle si jamais il y a quelque chose à faire ou par exemple si on veut rajouter des barrières ou quoi, ils sont toujours là, ils répondent présents et ils viennent le plus vite possible. Wat destijds begonnen is in leveren en plaatsen van omheiningen in België, is intussen uitgegroeid tot een internationale markt. In elk land in Europa hebben we partners waar we mee samenwerken. Ook verder buiten Europa hebben we een markt ontwikkeld. We hebben projecten gedaan van Dubai tot Amerika, van China tot Peru. In elk continent hebben we onze klanten. We beschikken over een gedreven team van mensen die ook alle dagen klaarstaan om onze klanten te bedienen en ook beslissingen te nemen in functie van de klant. Mensen die alle dagen met hart en ziel voor het bedrijf werken, die ook de eer halen uit het werk dat ze afleveren. Dat is toch ook wel heel belangrijk. Zowel mensen in de productie als de verkopers, als de mensen die in het veld gaan plaatsen. Dat die ook een voldoening krijgen van het werk dat ze 's avonds hebben afgeleverd. Dat geeft ook mij de grootste voldoening, dat die mensen de voldoening hebben en de klant tevreden is. Daar doen we het tenslotte allemaal voor. On a été extrêmement contents et on le recommande bien sûr à beaucoup d'autres clients potentiels. Je pourrais recommander de Sutter à n'importe qui. My experience with De Sutter has been fantastic. Great company, great products and great people. Quality label.